Dus het trekt me wel terug. Laat wat meer bestuur wordt gekregen. En dat is bewezen dat alles kan zien. Corruptieschandaal is stapelen zich. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Talk about Suriname, yeah, yeah. Van zie, van star, maar je blijft Suriname. Cultuur TV op locatie en zoals u ziet dan zijn we hier voor de markt. En wanneer we hier voor de markt zijn dan willen we even op beeld voor u brengen. Ja, vast van een markt onderhoud, maar weliswaar zijn de heren nog niet geweest, de mensen ik kring ja zo. Maar zoals u ziet dan dit is een mentaliteit van onze Surinamers hier zo. U ziet het heel veel vuil. En ja, er is een delegatie hoor die dus dan komt opruimen. Maar de vraag is, ja, de man heeft de man dat hij nog kon, dat de man is roko. Maar ja, hou je vuil thuis, is het toch, je doet een soort sanidja zo. En zoals u weet, dat u de nafis ede woyo, daar hebt u CAM. En ja, en we gaan met niemand anders in gesprek dan onze bekende Ryan. Is dat toch, Ryan? Micharen ko even dat beeld. Micharen ko even dat beeld. Adotisa de abrasija zo. En ik weet, jullie zijn hier vis aan het verkopen, maar ik ben ervan verzekerd dat anu unu doti de drape, want unu ik kring zolang unu bafaka, na des maar ebong den doti drape of na winter echaren kom. In een voorspreking goedemiddag aan iedereen. We spelen namens Cultuur TV, we zijn naar Odi. Dus dan, no we kom. Dat is het idee. Nou, soms is er veel om een plastic, is dat plastic altijd waar je komt. Ja. En zoals mijn trouwing. Dus dat in maar doen niks ding. We zo werk in een mating. Voor dat ik ba om mijn proppen kom baka en je stak bepaalde smakonja akwangje wagi uit banka prop komen. Maar toch de jurja dat de man met een openbare groene kom en de mij een kriming. Dus na even je shadow die maar dadelijk kan we baka. Ah, de mij ruimen op. Duidelijke taal Suriname, maart 2024 is het toch? Ude in het eerste kwartaal eigenlijk zakba, na het today 3D, dat udoro april is het. Van wat kan je eigenlijk als systeem go moro na a let's say of go moro na a krutusei? Boy. Krutusei. Altijd na a krutusei as aan het draai, is a fast aan dekba, ta vraja na trafas het draai. Suma best donga ligi wang, dat span door rij voor door in el kutaka span in omdringing lek na jube poten wan na ta vrij draai. Ja. Is dat misika babete kutaka ta vrij draai toch? Ja. Dus tegen keer dat werkelijk ta vrij draai. Ja, ja. At vraag Edrai. Ryan, een heel belangrijke vraag. Het is straks Goede Vrijdag. En we weten Goede Vrijdag, het is about een christen, het is maar voor RK. En ook toe maar dat is maar in jouw visie. Isabi, van wat kan je een visieprijs review? Wat kan je de mensen daarover vertellen? Boy, no, tegen de smaak. Je op een prijs ook toe de DDC, want
je moet gewoon even eerlijk zijn. Isabi de matakte asa niet scharsje op een prijs te adevende. Om eerlijk te zijn, ano unu op een prijs. Ano unu e beslist een prijs. De wagi reikong na een prijs samen tak. Wat ano de? En is op tak je op klant sang. Wis fa outranga au bae want kana pop chisat of sa aidu. Alas mai do esa in as mai ko bai ma. If yang no gitori no masap fara fasma. Dus dan fude de ja me sitak agelik na wat trap de botomang nanga de truck ma elo. De ma op de prijs. Ja. Oké. Maar je desma een special prijs. Af kan die indirect we nak wa reclama direct if desma ko bai afisi sa desma kan fini. No, desma altijd des aptak do fe wet do fe botervis do fe camera. We say wanneer mag bestel. So dat zie ik ook even in. Wist me nog aben president we chai go te kijken. Snap je toch? Dus dat altijd je vind. Maar betreft een prijs. Emi baya fisi chiso moro diri. Mo abi serep chiso moro diri kapuru ap chiwens me mister moet je wasan. Te doro ala saka man na so welibi. En meestal in persoon prijsklasse afiside zodat desma sabi? No de nee dat vanaf 200 jaar. Dus if na 200 SRD inamang seki na afisi dat na kung lip for you takyo ye pas man nga barki SRD afisi dat na for you ma kung normal na tu barki balok. Ja, en toen je pas maar dan je pen na 150 polo. Barki netel. Barki sa F200 na 500 SRD ko dai first stop te stop of na gotong mi man. Ananga fesugo era nga bakaw go moro lek Saudi. Dus no as man af briti takyo or 500 kolo na ini anu. Pesi de mai promote de mai leri faim eika man. Give na flair mi want ano abunsan idu. Amoni fu moro di faliwer. Isabitok sumano sap de sanat ino sap de sanat ma unun na fastrati welibi. Dus de sanat na sowieso ano bunsan ipsa. De mai tak na fumek alamang kafe wasan via bank teogo peno of sang. Dat na politiek. Nalik tembo ko tapa podium bita kwat de mai ko break word podium term. Is dat toch? Ja. Nalik so no mo de mai klari na politika term. Ja. Maar sana you like sa itakitok de new biljette kong 200 SRD, 500 SRD. Je select van die evaluatie. Eigenlijk heb je dat al aangegeven. Isabi en ja, 5 jaar ontwikkelingen naar de biljetten dat die. Hier no. In bekijkatori ala tu sei. Wan sei I guess like abung. I guess like abung. Maar ano bung. Mafa. Ja, bif ko broike wan de ma poteng ba. Ja. Isabi toch? Dus dan nasan zij play a rol. Dus we zien wat keuren goed, iemand keuren af, maar de ma poteng ba. Ino ma doen next round. Ja. En terwijl ik ook op Chimoro Fara dan atori fu apen American ki sasane sorleka nuno de atori dat kiri wat velen hadden verwacht. Je abba gevoel dat hij ook toe? Ereno. Altijd heb je op een envelop. Bakat ik doe als aan zij bodwange. Ilaya if nou een briefje like we say zij bodwange. Na silio silent tapu bakato. Ja. Dus nou ako unta fu stranang ba usap tak alatori sa opo na kune mai silent tapu. Maar we sap tak one day wama okong sang otek ajuiste stap en dan make alasan de precies. Ja. Juiste stap. Hoe zie je dit nog verder uitpakken even in? Kijk maar, zak ik hem even snel 5 minuten. Hoe zie je dit nog uitpakken de komende... Ja, eigenlijk ik had dat april. Het is jari libi 12 moon. Hoe zie je dit uitpakken? Ere nou tot nu toe. Give me messi. De ma doe lek. De ma wanchar ontwikkelen. Maar mensen slapen jullie nog of dromen jullie? Uno mek de ma kwanga de San Fesif is de tapu moro. Uno mus koni. Uno mus sapsawedu. Uno mus lukubung in de laatste day salip ete. Meno tak wode de. Maar we go stem. En me biget eigu ulukubung. Sawedu. Nanga pewe poteng. Usap pewe poteng. Urike nanga usref sawedu. Want tot nu toe uno lek a burger fus akondre. Uno de tap voordelen. Dat op zo'n nadeel wil liberen. Dus in om denk ik van wat jari of wat zodat iedereen dat voordelen.
Ino dit op voordeel, dit op nadeel. If you bestribi me wiki you baka. Dat de moesalip ete fugo in a stembus mensen. Uno mek dem akona nga suches proekje tapu. Want alla de sansa de maja bedukba, trama bedwanga wa fesikba. En sortak uko weri feng. Umeku ubondru wa kofuta kwe potengi wamang en we potengi wamang no mo une kopot. Wamang we gia krakti. If ama okaru wa tramana ama karu wa tramang. Lek fa ubegi de ma krakti de mano bonuteng da ubondru anu potegi wamang baka. Mine karma nanganeng ofsa mana wamang. Ja man. Suba you issue enough karning maar yesilek suba you op in gedachte. Wama eventueel sabe kahara boto. We here no mi partij dat altijd mi apon tranga po agere. En lobby mi partij. Mi no koriu. Ama seri kepsa. Luko if you look me ede, mi na oloisi ferma bi. I crush like one dogla. Ma mi no sa fu pak moto. Isabi tok. Da dim no sa fu pak moto. Da mi nego sup. Bonyo in okro brafu. Ja. Te monya wa ele. Me nyango tak mi sap tak ap bonyo. Ame ori kan na ngadat. Maar doef mi partij pebide. Meshilek ik attack say 1 year. Maar alla jari meshilek me morogro. Morogro. Ja. Ja. En morogro. Nee. Duidelijke taal, de NDP ibereien voorkbaar, de NPS ibereien voor ook toe. Isabi binnen de ABOP wist je ook toe. Dat kwam chimba weekend de maar in de jaren zo zeer isabi toch. Fawaka, fa isi de ma etaki ja misschien komt NDP en NPS aan de macht. Fa ibovinding if de ma lose Bruins in een soort samenwerking die zie. Arkino. Asana zetels etaki. Ik wil lose me. Maar me danga 19. Dat je man keer 3, 4. Dat fawaka. Me na big power. A mi na president, na mi is het ding. Uno me kwa voor gezegd. Ja. Nooit toen heel zo strefi. Ja. Je kan praten. Ik had dat uno na krabu in een baring, maar uno heel zo strefi. Ja. Ja. Oké, ik ga dan daar afsluiten met deze vraag. De NDP, met hoeveel zetels zie de NDP komen? Oké, NDP altijd toe saptak na een biggie partij. Als aan de ino matak amanda to fenso ere ino man make a beslissing. Maar misschien want tof zijn, maar mi no taka fesi. Maar om en boven hoeveel zetels NDP komt? NDP altijd tot de boven de 10. Boven de 10. VHP. VAP. Foto, Ik vind me gezegd. Om een zetel lees je VHP. Hey, maar luister, VAP of niet? Wat zei ik even zo? Hindustani, Hindustani. Wie is van allemaal fout? Ja. En mi wan nengere strep mushitak, nengere nomlus, nengere wis van nengere fout. Want VAP ta altijd VAP tape futu. Sinds vanaf dag 1 pe amang moto. Ja. Dus dan nengere strep musape nengere moto. Uno de tu nengere Israël, de maitat Jukasa makapa nee. Wan nengere no mode, wan black and Nazi no mode. Afro Surinamers. Ja. Dus a woord dat no momi wan uorgi mau ede. Ja. Ai, dat bede mitaki. Maar hoeveel zetels zie je de ABOP komen? Abot altijd is op dat uno na penalty wes koputok na last we la yelasi. Isabi tok dat na standaard. In a laatste Maar met penalty hoeveel was zetels zie je de ABOP komen? we hadden al 10, dus dan moet je verwachten de 15, 20. 15? Ja, 20. En we verwachten Chawas Rivière. Ja. Ai. Dus eigenlijk zie je de ABOP groeien. Ik denk van opkomende president. Met hoeveel zie je de NPS komen? NPS ook gewoon sang. Dat zijn black. Ano alla black olop. One say. Je apps ma faciliteit zien en as ma faciliteit. Mag je wat zeggen, man? Mag je wat zeggen? Ja. Helemaal. Dus dat is zoals aan ego. Ja. Als aan op praat, je ligt van begoed praten. Maar je aptrama zou aan het motto bepalen precies. Want bola itaki top. Ja. Dus dat beestje als hier naar dat beego. Duidelijke taal. En de laatste vraag voor jou. Welke kleine politieke partij, dus voor de Yoni Wang, is het toch USC tak de mandat kan halen een zetel? Koche. Hier na lek fout takeng ba. Ino mabapal man.
Masuk cim politika partai ya si Eko Nangawasi, ya si Pro, ya si Pakito, ya si walode isabito abe na mino karne yung dahalag de trama feni, ya si Dea ina ni katek ya si SPA. Ala de mami wan kong. Ala de mang, mafamuan de mang kong. De mami usko in wan bufur partij na Sumar. Sumar panya sitel. Tangalas de abif go forum im dape. Isabi toch, tangalas abif go forum in pe. Kan je juist pe no ibe tak no ibe nyamo fa fesitat mino am mok si dape. Na dape abif angago. Dus liever niet dat uko in wang dat usetatori wang. Ja. Isabi toch? No. Mi wan sei, mi be wan tak abetre tu partij no mobede. Isabi toch? Tu partij no mobede. If na NDP, nanga kan de VAP, of na ABOP, nanga kan de VAP. Dus wis ano ABOP, wis na wat trane de mabogi, na so no mo mi bewaning, tu no mo. No hoor not lo, tambri binu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Huisarts Spoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is de basisbehoefte van ieder mens. Huisartsen Spoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsen Spoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ja, dus de trek moet worden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan. De corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in.